Andreas, vandaag het festival van TV Oranje, toch een beetje een thuiswedstrijd. Ja, lekker toch? Ja, dat is mooi dichtbij zo. Hè? En voor het eigen publiek, hè, er zijn natuurlijk wel veel vakantiegangers, maar toch heel veel eigen publiek hier. Hartstikke leuk. Weet je, eerste album uitgereikt door onze eigen directeur Gerard Ardèche. Ja. Hoe was die uitreiking? Nou, fantastisch, het was super. Ja, de hele presentatie van het album, hè, dat was echt een super avond. Ja, dat is me echt 100% meegevallen. Ik heb er 14 nummers op staan, er zijn 14 nieuwe nummers. Ja, van 8 nummers heb ik zelf de tekst geschreven. Van 6 nummers heeft Edwin van Hoeflaak de tekst geschreven. En het zijn gewoon heerlijke nummers. Hè. Er staat van alles wat op. Er staan feestnummers op, er staan lekkere ballads op. Ja, er staat een Grieks nummer op. Ja, er staat echt van alles staat er wat op. En dat is ook als ik een avondje Andreas op mijn feest heb, is dat ook een beetje zijn repertoire? Ja, maar ik heb natuurlijk maar 20 eigen nummers. Ja, en de rest van de avond, want als ik een avondvolle programma heb, daar 3,5 of 4 uur, dan moet ik natuurlijk veel, veel meer nummers hebben. En dan heb ik ook nummers van Jannes en van Jan Smit en van Henk Wijngaard, van Anne Jansen, van Karrenspoor, van John Denver, van Jim Ries, van Freddy Vender. Noem maar op, zo gaat het nou wel even doorgaan. Ik heb onwijs veel nummers.